In november doen we een van de leukere dingen de komende tijd, namelijk met een harmonieorkest, het Herfstsintproject. En ik ben gelukkig dat ik als solo mag spelen met het orkest. Het Herfstsintorkest is een harmonieorkest en dat is dus iets anders dan een symfonieorkest. In het harmonieorkest zitten op de plek waar normaal de violen zitten allemaal klarinetten. En de meeste mensen die een blaasinstrument spelen in Nederland, die beginnen vaak in een harmonie. En ik ben zelf ook begonnen in de harmonie. Dus ik vind het heel erg leuk dat ik nu met mijn werk als klarinetist in een symfonieorkest weer eventjes samen kan werken met een harmonieorkest. De harmonieorkesten in Overijssel hebben een heel hoog niveau. En dat zie je op meer plekken in de regio, zoals in Limburg en ook in het noorden van het land. En het is ontzettend leuk te zien dat amateurs op zo'n hoog niveau muziek maken. Ik vind het heel erg leuk dat mijn collega's en ik samen een workshop kunnen geven aan de mensen die meedoen met dit project. Iedereen kan zich nog steeds opgeven voor het Herfstsintproject. En ik nodig iedereen van harte uit om mee te komen spelen. Ik denk dat zeker als je een blaasinstrument speelt, dat je absoluut moet komen luisteren, ook na de pauze, naar de eerste symfonie van Mahler. In de muziek van Mahler hebben de houtblazers en ook koperblazers altijd een hele belangrijke rol. Heel veel muziek van Mahler speelt zich eigenlijk af in de natuur. En je hoort daar de dieren en ik mag bijvoorbeeld de koekoek spelen in het begin. De trompetten komen langs, galopperende paarden. Deze Mahler symfonie staat onder leiding van Daniele Rustioni, een jonge Italiaanse dirigent. En hij maakt enorme carrière op het moment in het buitenland. En vorig jaar hebben wij het geluk gehad om al een keer met hem te werken. En ik zie er heel erg naar uit om met hem Mahler uit te voeren. Daniele Rustioni is vooral een operadirigent. En het is heel erg spannend om te zien wat hij met de Mahler symfonie gaat doen.